Wanneer iemand in de sport veel ervaring heeft, spreken we over een vedette. En een vedette in de vastelovend, dat is ze zeker. Ja, onze stunt hier vanavond voor de 9e keer. Urs nooit alleen, maar vanavond start een nieuw avontuur. Mensen, Meko's vastmaken met Isabel. Ze zingt voor jullie vastelovend en chill! Netflix en chill, Isabel. Super vet! Nou, Hoe was dat zo voor de eerste keer, Alina? Ja, dat is echt heel anders. Maar wel heel leuk. goed zo. Mooi. Ik ga dan denk ik dat we even wat chillen op de bank.